de pil via internet, Zeppelin-plannen in Vlissingen en hoe klinkt een zoen? U kijkt naar NLNet, het regioprogramma van Nederland 1. Welkom. De pil voortaan niet meer via een recept van de huisarts, maar via internet bestellen. Die mogelijkheid lijkt steeds dichterbij te komen. Een apotheker uit Nijkerk is al begonnen met het verstrekken van de pil via de computer. Maar niet iedereen is daar blij mee. Voor producten die je bij de drogist of op internet vindt, hoef je niet naar de huisarts. Zoals condooms, glijmiddelen en aspirines. Voor medicijnen heb je een recept nodig. De pil is ook een medicijn. Toch kan die bij een Nijkerkse apotheek via de computer besteld worden. Dat is inderdaad vreemd, ja. Maar dat is gewoon even wennen. Het is een nieuwe manier van bestellen. Ik ben me ervan bewust dat dit ook gepaard kan gaan met allerlei kinderziektes, opstartproblemen. Maar het is wel iets waar de klant om vraagt. Vrouwen die de pil gebruiken hoeven alleen in het begin terug te komen voor controle. Daarna vrijwel nooit meer. Al jaren kan iedere vrouw probleemloos bijbestellen. Om niet iedere keer de huisarts te hoeven bellen, bedacht Wieniga de pil via internet. De huisarts schrijft alleen voor de eerste strip een recept uit. Daarna kan de vrouw via de computer bijbestellen. Tenminste, zolang het op naam gebeurt en de huisarts het goed vindt. De apotheker houdt precies bij hoeveel ze bestelt en of dit problemen oplevert met andere medicijnen. Het is heel belangrijk dat daar op gelet wordt. En degene die daar het beste op let is de apotheker. Want die heeft informatie over alle geneesmiddelen die zijn patiënten slikken. Dus hij kan als beste beoordelen of een nieuw middel daarbij gebruikt kan worden. Maar huisarts Runnar uit Harderwijk vindt dat hij beslist over medicijncombinaties. Hij erkent dat de pil veilig genoeg is voor internet of drogist. Maar zolang de pil een medicijn is, moet hij een handtekening zetten. Maar als ik geacht word verantwoordelijkheid te dragen middels mijn paraaf of handtekening, dan moet ik die ook kunnen dragen. Dat kan niet over 5 jaar nog steeds op eenzelfde handtekening. Dan zegt de apotheker, er kan altijd overleg zijn en elk recept kan worden ingetrokken. Dat is waar, maar dan moet ik me na 2 jaar er nog steeds van bewust zijn dat ik dat recept ooit geschreven heb. U bent bang dat u het dan vergeten bent? Dat weet ik wel zeker. Medicijnen bestellen via de computer. Nog niet iedereen is er klaar voor. Nou, degene die ermee om kunnen gaan is misschien wel handig en die druk zijn, die werken en dergelijke. Maar voor mij hoeft het niet. Ik heb nog wat tijd om naar de apotheek te gaan en ik kan ook niet met de computer overweg. Als in de toekomst alle medicijnen via internet besteld worden, pleiten zowel huisarts en apotheek voor 1 loket. Alleen dan is er overzicht op medicijncombinaties. Inwoners van het Drentse Heikersmilde kunnen maar beter geen groente uit eigen tuin eten. Dat blijkt uit bodemonderzoek. De grond is ernstig vervuild met giftig koolwaterstof, ook wel PAX genoemd. De verontreiniging stamt nog uit de tijd dat er tussen Meppel en Assen een stoomtram reed. Op het rangeerterrein Heikersmilde is toen veel kolengruis terechtgekomen. En daar zat nou juist die giftige stof in. Nou, daar is hij dan. Dat lijkt wel een hele gezonde krop sla. Oh, niet hè? Achter deze woningen aan de Leemdijk in Heikersmilde lag vroeger het rangeerterrein van de stoomtram Assen-Meppel. Alleen het vroegere stationsgebouw herinnert nog aan deze tijd. De groentetuintjes die hier liggen zouden zijn vervuild met het kolengruis, afkomstig van de kolen die als brandstof zijn gebruikt. Het is in ieder geval een stof die op zich niet thuis hoort, in ieder geval niet daar waar je een tuintje hebt. Nou heb ik begrepen dat de mensen het wel wisten. Althans, men heeft het wel eens een keer gevonden, maar het gaat er nu exact om van, ja, wat zit er nou in, wat is slecht en hoe ver ga je met een sanering? Nou, dat wordt nog nader onderzocht. Voor de provincie was dit reden om een spoedbijeenkomst met de bewoners te organiseren. Het advies van de provincie is duidelijk, eet geen groente uit eigen tuin. Maar sommigen die eten al 40 jaar uit die tuin. Waarom komt u dan nu nog met zo'n waarschuwing? Ja, kijk, je had het kunnen weten misschien, maar het was helemaal niet nodig om dit te onderzoeken. Er lag ook geen vraag om dat te gaan doen. En ja, of men 40 jaar in gezondheid leeft, gelukkig maar zou ik zeggen. Het is de keuze aan een ieder hoe men reageert op een waarschuwing. Maar als je zoiets ontdekt, dan hoor je dat wel aan de bewoners kenbaar te maken. Dan wordt keurig netjes op tijd gedaan. De reacties van de buurtbewoners variëren van bezorgd tot nogal laconiek. Ik vraag me ook af, als wij ooit wat gehoord hadden, als niet die eigenaar zijn grond wou verkopen. En die was een schone grondverklaring nodig. En toen zijn ze gaan zoeken? Ja, dat bleek vervuild te zijn. En dan hebben ze de aangrenzende gronden ook gedaan. Maar ik vraag me wel af, als die het niet aanhangig gemaakt had, dan hadden wij niks gehoord. Dan hadden wij ook altijd rustig doorgegeten. En daarom maak ik me daar niet zoveel zorgen om.
13 juni zijn de eerste resultaten van de onderzoeken bekend. Daarna wordt bekeken of het terrein moet worden gesaneerd. De provincie betaalt de kosten. Een foto-expositie over voetbalhelden. Nu eens niet over Ruud Gullit of Marco van Basten, maar over anonieme voetbalhelden zoals de zaterdagamateurs. De foto's zijn te zien in het Nederlands Foto-Instituut in Rotterdam. En wat de tentoonstelling extra bijzonder maakt, is dat er bijna geen bal te zien is. Een huldiging van de helden op de zaterdagse velden die ruiken naar platgetrapt gras en naar kluiten. Dat is zo'n beetje de boodschap van de tentoonstelling. 11 Nederlanders en 11 Belgen namen foto's van de passie van de voetballers achter de eredivisies. Het kleine voetbal van recreatief voetbal van kinderen bijvoorbeeld of vrienden die samen een balletje trappen. Niet alleen van het spel zelf zijn er foto's gemaakt, ook van de wereld langs de zijlijnen. Zoals deze foto's van de vrouwen van voetballers en deze transparanten van stadions bij donker. Dit zijn foto's van Jannes Linders, Rotterdamse fotograaf. En hij heeft skyboxen in de Kuip gefotografeerd. Dus je ziet, het is geen paardenrace, maar je ziet wel mensen die in hun interieur zeg maar, naar het voetbal zitten te kijken. En je ziet ook dat er af en toe zie je de weerschijn nog van het voetbalveld in die foto's. Van de klassieke competitie met onze vriendelijke zuidenburen is op de foto's helaas niets te merken. Het was een vriendschappelijke wedstrijd. Ik denk dat het gelijkspel is. Ja, laten we het daarop houden. En de foto-expositie is nog tot en met zondag 3 september te zien in het Foto-Instituut in Rotterdam. En de voetbalgekte rond het komend EK 2000 is inmiddels in volle hevigheid losgebarsten. Alles is te koop. Oranje petjes, oranje toeters, oranje jassen, pruiken en zelfs oranje condooms. Ja, want alles wordt oranje. Wordt oranje, geloof me maar. Ja, want alles wordt oranje. Wordt oranje, is echt waar. Alles wordt oranje. Bij de Zevenumse groothandel Schepers liggen de rekken dan ook vol met spullen. Klaar om naar de winkel te gaan. De topper van de DK dit jaar verwachten wij dat dit deze pruik het gaat worden. Samen met een brillenkapje is het een typisch Hollands product. Daarnaast voor deze weersomstandigheden op het moment verwachten we dat dit setje het ook heel goed gaat doen. Maar het kan gekker. Drogisterijen verkopen oranje condooms. Dit zijn 11 oranje condooms met sinaasappelsmaak voor de beste verdediging. Voor als je geen zin hebt om in de rust naar Hans Kraaij te kijken? Nee, dan kan je natuurlijk met het vrouwtje spelen. Voor wie niets wil missen van Hans Kraaij in de rust, zijn er breedbeeldtelevisies in de aanbieding. Erg goed loopt dat nog niet. Daarom krijg je er zelfs een gratis fiets bij. De reacties zijn enorm. De mensen lopen echt rennend naar de winkel toe om wijsbegeven die fietsen op te kunnen halen. Maar zijn er al verkocht? Nog niet, nee. Dat zou kunnen komen omdat er in heel Europa geen enkele wedstrijd op breedbeeld wordt uitgezonden. De ondernemers lopen sowieso een risico. Wat moet er met al dat oranje gebeuren wanneer Nederland er al na 3 wedstrijden uit ligt? Nou, we slaan het gewoon een jaartje of 2 op en dan wachten we tot de volgende week. Alles wordt oranje, wordt oranje, het is echt waar. En de aftrap van de eerste wedstrijd van de Euro 2000 is op zaterdag 10 juni. Zandvoort wil terug in de tijd. De boulevard van de badplaats was vroeger erg gezellig, maar wordt nu overheerst door betonnen flatgebouwen en lege, winderige pleinen. De wederopbouw na de Tweede Wereldoorlog maakte dat de oude, schilderachtige boulevard voor een groot deel is verdwenen. Met de nieuwe bouwplannen hoopt de gemeente Zandvoort het verleden weer terug te krijgen. Ja, ik zou het zo leuk vinden dat er een andere boulevard kwam en dat er meer scheurigheid op de boulevard kwam. Maar de mensen die daar wonen, daar is het heel erg voor. De gemeente Zandvoort wil dat de boulevard weer wordt zoals vroeger, als het Zandvoort van voor de oorlog. Alle nieuw te bouwen huizen en winkels moeten lekker dicht op elkaar komen. Hier willen we zeg maar het kleine Zandvoort, kleinschalige Zandvoort, wat aan de andere kant achter de Engelbertstraat ligt, met kleine straatjes niet al te hoge woningen, maximaal 3 tot 4 lagen, willen we dus hier weer terug laten komen. En dat betekent dus dat je, wat genoemd wordt in de bouwwereld, dat je in gaat breien. Je gaat achter en voor bestaande bouw, ga je dus zeg maar nieuwe woningen neerzetten.
Hoewel de plannen nog helemaal uitgewerkt moeten worden, zijn de eerste protesten al te horen. De huidige bewoners aan de boulevard dreigen door de bouwplannen hun uitzicht kwijt te raken. Wij begrijpen het gewoon niet hoe men met zo'n voorstel kan komen. Want het heeft ons volkomen verrast. Als de plannen doorgaan, dan zal dat minstens 10 jaar duren, tot 15 jaar. En aangezien dat allemaal in fases moet gebeuren, kun je er ook donder op zeggen dat het dan hier constant één grote bouwput wordt. De winkeliers en de plaatselijke horeca juichen de plannen van de gemeente toe. Zij horen de kassa al rinkelen. Het is een win-win situatie. Als er meer bedrijven bij komen, krijg je meer gasten, krijg je meer drukte, meer gezelligheid. Dus ook meer omzet. En dat is toch waar het allemaal om gaat. Het komende jaar zal er in Zandvoort nog flink gediscussieerd worden over de plannen. Pas over 10 jaar zal de boulevard klaar zijn. En een andere kustplaats in ons land heeft ook grootse plannen, maar dan op industrieel gebied. Vlissingen onderzoekt samen met een Duits vrachtbedrijf de mogelijkheid om zeppelins te laten vliegen van en naar het havengebied. Ook het vliegveld van Midden-Zeeland moet een rol gaan spelen in het zeppelinplan. Cargolifter AK bouwt momenteel vlakbij Berlijn een immense hangar voor de productie van een nieuw type Zeppelin. Het Duitse bedrijf wil de luchtschepen wereldwijd gaan inzetten voor het vervoer van zeer zware lading. In het vervoersnetwerk dat de Duitsers voor ogen staat, is ook een belangrijke rol ingeruimd voor zeehavens. Het blijkt zo te zijn dat vervoer over zee efficiënter is dan de cargolifter zelf. Wat men dus wil doen, men pakt een stuk op bijvoorbeeld in Europa en zet het neer in een haven. Zet het op een schip en vervolgens wordt vervoerd naar de Verenigde Staten, waar dus een cargolifter het weer oppakt en dus ergens neerzet. Wij kunnen als haven dus als laad- en losplaats dienen. Kortom, het Zeeuwse overslagbedrijf ruikt handel en daarom heeft het zich bij Cargolifter AG gemeld. Het eerste succes heeft de NV Haven van Vlissingen binnen. De Duitsers starten een onderzoek naar de mogelijkheden van een verbinding met de terminal van het bedrijf in het Sloegebied. Er wordt gekeken naar eerst is het technisch mogelijk, dat kan waarschijnlijk. Daarnaast wordt er gekeken heel sterk naar veiligheid. Is het allemaal wel veilig? Komt niet in aanraking met andere projecten die we hebben lopen. En daarnaast natuurlijk het milieuaspect, die wordt ook heel duidelijk in oogenschouw genomen. Wat het Sloegebied mede aantrekkelijk maakt voor de Duitsers is de nabijheid van een vliegveld. De luchthaven Midden-Zeeland zou als facilitair bedrijf moeten gaan fungeren voor de Zeppelins. Het is ook de bedoeling dan om hier te parkeren. Opnieuw brandstof in te nemen, de bemanning dus van vers voedsel te voorzien en drinken. En dan blijft men hooguit 2-3 dagen en dan vertrekt men weer naar een andere plaats om lading op te halen. Als een Zeppelin-verbinding naar Vlissingen-Oost een haalbare kaart blijkt, dan zijn de eerste luchtschepen vanaf 2005 boven Walcheren te zien. Het gaat nog steeds niet goed met de Brabantse natuur. Dat staat in een rapport van de provincie Brabant. Bij de gemeente staat de zorg voor de natuur niet hoog op het prioriteitenlijstje. De provincie vindt nu dat daar verandering in moet komen. Bossen hebben we heel veel, maar laagveengebied met al die bijzondere vegetatie, plus de bijbehorende vogels en insecten, ja, dat is er dan natuurlijk niet meer. Als we daar niks aan doen. Door de lage grondwaterstand kampt de Brabantse natuur met verdroging en verzakkingen. Het bos rukt op, want dat groeit wel op de droge grond. Maar zeldzame planten en dieren dreigen te verdwijnen. Witbot duidt op verdroging. Als je in een terrein komt, kun je aan verschillende planten zien dat er verdroging optreedt. De witbol onder andere, maar ook het riet. Hoe had het hier uit moeten zien dan? Dit heeft de potentie, zo noemen ze dat, als blauwgrasland. En dan zou het eigenlijk helemaal blauw moeten zien. En dat komt door de planten die er een beetje blauwig uitzien, zoals die blauwe knoop en de blauwe zeggen. Maar als je hier rondom je heen kijkt, dan zie je alleen maar dat het groen is. De provincie presenteerde een rapport over de toestand van de Brabantse natuur. En het blijkt dat er nog heel wat aan moet gebeuren. Na een aantal jaren natuurbeleid is het nog niet voldoende. We zijn wel hard aan de slag, maar de algemene trend dat natuurwaarden afnemen, dat vogels en plantensoorten verdwijnen, die hebben we nog niet voldoende gekeerd. Probleem is ook dat steden en industrie water onttrekken aan natuurgebieden, waardoor die weer verder verdrogen. En dat soort ontdekkingen die we doen, dat daar eigenlijk een grote spanning ligt, die moeten we de komende jaren oplossen door ook die gemeente te betrekken bij dat beheer van dat buitengebied en te zoeken naar slimme oplossingen. De provincie heeft nu grond aangekocht waar de natuur in haar oorspronkelijke staat weer moet worden teruggebracht. Voorlopig is er echter nog een lange weg te gaan. Het is best wel te doen, alleen het kost moeite, het kost tijd en het kost geld. Begraven en begraven worden kan tegenwoordig op veel verschillende manieren.
In Apeldoorn wordt hier aandacht aan besteed. In het Historisch Museum wordt een expositie gehouden over leven met de dood. Op de tentoonstelling zijn foto's, voorwerpen, documenten en kleding te zien die te maken hebben met de dood en de rituelen die erbij horen. In de 19e eeuw was het heel gebruikelijk om een schilderij met het haar van de overledene te maken. Dit is het haar geweest van een vrouw die in haar kraambed is overleden. En haar echtgenoot, zij vroeg aan haar echtgenoot, knip een streng van mijn haar. En dat heeft hij dus gedaan. En de schilderij, er zijn 3 schilderijtjes van gemaakt, zodat elk kind een eigen haarschilderij kon ophangen thuis als herinnering aan de moeder. Over de dood en de manier van begraven wordt tegenwoordig veel gesproken. Vroeger was de dood vaak nog een taboe. Men stierf in het ziekenhuis, het rouwen was eenzaam. En dat heeft zeg maar tot de jaren 80 zeker wel geduurd. En op een gegeven moment, juist onder invloed denk ik van het fenomeen AIDS, maar ook wel andere ziektes en ook de discussies over euthanasie, heeft de dood weer wat dichterbij gebracht. De uitvaart wordt steeds persoonlijker. Mensen willen hun eigen begrafenis voorbereiden en invullen. Doodskisten kunnen door betrokkenen zelf beschilderd worden. Bijna alle wensen zijn mogelijk. Ik denk dat heel veel mensen de voorbeelden kennen van dat mensen nu ook over het water vervoerd worden. Zelfs dat bijvoorbeeld de kist open is tijdens de uitvaart. Je kan ook zelfs, heb ik ook gehoord van iemand, in de crematieruimte zelf de kist de crematieoven inschuiven. Zodat je echt zelf de laatste handeling doet. Overal in het land zijn scholieren druk bezig met de examens. Zo ook in Goes. Daar deden leerlingen van de opleiding uiterlijke verzorging examen visagie. Dat eindexamen verschilt van school tot school, maar er wordt wel gestreefd naar landelijke eenheid. Het examen in Goes werd daarom bijgewoond door een examinator van een soortgelijke opleiding in Amsterdam. Het lijkt lekker tutten, maar het is bloedserieus. 7 leerlingen van het regionaal opleidingencentrum in Goes doen eindexamen visagie. Opmaken dus. En het mag lekker gek, want het examenonderdeel heet extravagante make-up. Extravagant, ja, dat komt toch een klein beetje naar de wat uitbundigere make-ups toe. Waarbij je een beetje lef moet hebben. En dan, ik heb wel eens met een visagist samengewerkt. Hij zegt, je creatie komt uit je tenen. Daarvoor moet je dus eerst een goed idee hebben. Ik zag het in een visagieblad. En ik vond het wel apart, dus ik heb hem maar een beetje nagemaakt. Ik doe het wel eens bij mezelf zo. Dus ik denk, dan ga ik het ook op een ander proberen. En dan moet je zien te voorkomen dat het lippotlood of het oogschaduwkwastje uitschiet. Om het over de mascara-roller maar niet te hebben. En dat allemaal in 50 minuten. Jullie hebben nog 20 minuten de tijd om de make-up verder af te ronden. De eindexamenkandidaten volgen de opleiding uiterlijke verzorging. Visagie is maar 1 van de vakken waar ze deze weken examen in doen. Oké, dames, het is tijd. We zijn gestopt. En dan is de extravagante make-up klaar om beoordeeld te worden. Mooi. Ja, leuk. Maar de hamvraag is natuurlijk, is het ook draagbaar? Ja, op zaterdagavond of als ik ga stappen naar een discotheek of naar een kroeg, dan zou ik dat best dragen. Dan bel je Angela even en dan komt het goed. Dan bel ik Angela en dan maak ik ze hem op en dan gaan we stappen. Dus. Ga je dit nou ook een keer dragen, deze make-up? Denk ik niet. Nog tot het einde van deze maand wordt in ons land aandacht gevraagd voor de onderdrukking van de Indianen in Brazilië. En dat wordt gedaan door Lucio Flores, de president van een grote protestantse ontwikkelingsorganisatie in Brazilië. 500 jaar geleden werd het land ontdekt door de Portugezen en sindsdien wordt de oorspronkelijke bevolking onderdrukt door rijke buitenlanders. Indiaan Lucio Flores logeert in Assen. Hij is hier op uitnodiging van Kerken in Actie. Zelf woont hij in Cuiabá in het westen van Brazilië. Hij is in Nederland om verslag te doen van een conferentie waarop de rechten van de Indianen werden besproken. De conferentie werd mede georganiseerd door kerken uit Noord-Nederland. En het is slecht gesteld met de rechten van de Indianen in Brazilië. Nós sofremos ainda muitas violências por parte dos policiais, e isso aconteceu lá na Bahia, e também muitos conflitos por causa de terras. 500 jaar geleden, toen Brazilië door de Portugezen werd ontdekt, waren er nog 5 miljoen Indianen. Daar zijn er nu nog maar 350.000 van over.
De Indianen worden al 5 eeuwen onderdrukt door rijke grootgrondbezitters. Ze lijden aan discriminatie. Ze hebben geen land. Groot percentage alcoholisme daar. De Kiowa-Indianen kennen tot op heden een hoog percentage jongeren dat suïcide pleegt, omdat ze geen toekomst zien. Ze leven in een situatie van veel geweld. Door in Nederland verslag te doen van de conferentie over de rechten van de Indianen, hoopt Floris begrip te kweken onder de Nederlandse bevolking. Nós estamos buscando apoio das autoridades por causa das relações muito fortes comerciais entre Brasil e Holanda. E nós cremos que a Holanda poderá pressionar o governo brasileiro a respeitar os direitos indígenas. Het gaat wat Nederland betreft vaak om de milieuproblematiek. En wij willen daarbij benadrukken als inheemse volken dat er aangetoond is dat alleen die delen van het woud nog intact zijn die bewoond worden door Indiaanse volkeren. Met andere woorden, als je de Indiaanse volkeren een kans geeft, geef je het Amazonewoud een kans. En Lucio Flores is nog tot 31 mei in ons land. Wap, oei oei, chip chip of gewoon smak. Het zijn een paar manieren waarop een zoen kan klinken. Althans, volgens de leerlingen van het Arnhemse Mozaïek College. Ze kwamen tot 348 varianten die door de kunstenares Marieke Vriend werden verzameld. Het scala aan beschrijvingen werd opgehangen vlakbij de school. Dit is een filmpje over kussen. Nee, niet zo'n kussen. Wat we bedoelen? Zulke kussen. Het geluid van een kus kun je op minstens 348 manieren beschrijven. Althans volgens Marieke Vriend, bedenker van het billboard. Ze vroeg leerlingen van het Mozaïek College het geluid van een kus na te bootsen. Het was eigenlijk naar aanleiding van een strip. Als er in de strip iets valt of er gebeurt iets, dan is er altijd kding of plof of weet ik wat. En ik vond het wel mooi om dat ze hun eigen zoen op konden schrijven. En het is wel leuk, want als je zo'n klas dan in je atelier hebt, dan gaan ze allemaal met het geluid aan de haal. Wat een slappe kus. Goed kussen, daar komt heel wat voor kijken. Soms kan een zoen verkeerd uitpakken. Is luidruchtig zoenen gevaarlijk? Nee, het is lekker. Als je een meisje hebt, dan moet je het wel doen. Is het de camera waardoor ze weinig zin hebben om het zoengeluid na te bootsen? Of is zoenen helemaal niet zo belangrijk voor meisjes van 13? Zoek eens naar andere kwaliteiten in een jongen dan moi, smeek, ciao, wap. Moeten ze goed kunnen zoenen? Nee. Nee, dat hoeft niet. Als ze maar goed karakter hebben. Ja. Schijt toch uit. Mwa. Ook voor de bedenker is een spetterende zoen moeilijk na te doen. Ja, is toch denk ik, ja. Van een doorsneezoen. Ja, het is een doorsneezoen is dat, ja. Uiteindelijk vonden we op de Klarendalseweg geluid dat toch echt om te zoenen was. Tjoep, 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 boy. Dit was NLNet. Morgen zijn we er weer. Tot dan.